Hi, welkom bij Wat, de videoserie van Peugeot waarin we alle vragen en onzekerheden omtrent elektrisch rijden beantwoorden en wegnemen. Mijn naam is Yvette van Automeisje en samen met Peugeot-expert Paul gaan wij jullie meenemen in de wereld van elektrisch rijden. Deze aflevering gaan we het hebben over de kosten van elektrisch rijden. Is het nou duurder in vergelijking met een brandstofauto? Nou, laten we beginnen met de aanschaf van de auto. De aanschaf van een elektrische auto ligt op dit moment hoger dan de aanschaf van een auto met een benzine- of met een dieselmotor. Waarom is dat? Nou ja, de techniek die wordt toegepast en zeker de grote batterij die het mogelijk maakt om natuurlijk ook een hele grote actieradius, die bepaalt wel voor een heel groot gedeelte de prijs. En die techniek die is nu dusdanig dat er gewoon meer is dan in vergelijking met een benzinemotor of een diesel. Complexer zo te noemen. Het is complexer, ja, absoluut. Er komt wel bij dat je op een elektrische auto geen aanschafbelasting betaalt, de zogenaamde BPM. Daarnaast zijn, als je het hebt over het rijden, motorrijtuigenbelasting, wat je op een benzine en een diesel betaalt, op een diesel zelfs best wel veel iedere maand, niet op een elektrische auto. Sowieso tot 2025 zijn elektrische auto's vrijgesteld van motorrijtuigenbelasting. Dus daar win ik weer wat mee terug. Daar win je wel wat mee terug, inderdaad. Ja. Nu wil ik overgaan tot aanschaf. Wat zijn dan mijn mogelijkheden? Nou, er zijn eigenlijk twee mogelijkheden. Eén is dat je de auto in één keer aanschaft. Ja. Dus dat je het bedrag betaalt en wegrijdt. Maar er zijn ook interessante financieringsmogelijkheden op een elektrische auto. Maar is dat voordelig dan? Nou, heb je al eens gedacht aan private lease? Nee. Nou, private lease wil zeggen dat je een vast bedrag per maand betaalt. Ja. Waar alle vaste kosten zijn inbegrepen. Onderhoud, verzekering en de afschrijving van de auto. Daarnaast is als voordeel dat je niet in één keer een bedrag hoeft af te rekenen, maar gewoon inzicht hebt in je kosten per maand. Ja, precies. Dus zo weet ik precies waar ik aan toe ben. Je weet exact waar je iedere maand aan toe bent. Het enige wat je dan nog moet doen is natuurlijk de kosten betalen voor het opladen. Maar ik hou wel meer geld over voor andere leuke dingen in je die maand. Je houdt meer geld over andere leuke dingen. Maar je noemde ook kosten voor het opladen. Ja, het opladen van een auto, natuurlijk kost het laden geld. Mm-hmm. Er zijn, zoals we eerder hebben gezien, een aantal mogelijkheden om de auto op te laden. Thuis, bij een openbare laadpaal en via het snelladen. Het minst kostbare qua opladen is thuis. Oké. Okay. Stel, ik heb thuis zonnepanelen op mijn dak. Wordt het daar nog goedkoper van of niet? Ja, in combinatie met zonnepanelen is het opladen van de auto wel heel interessant inderdaad. Heb je geen zonnepanelen? Heel veel mensen hebben ook een nachttarief. Waarbij de kosten van het laden 's nachts lager liggen dan overdag. Dan is het juist weer interessant om op dat moment de auto op te laden. Dan krijgen we de openbare laadpalen. En het duurste is het snelladen. Je moet bij snelladen denken ongeveer met kosten 3 keer zoveel dan het laden thuis. Dat betekent dus, als ik de auto thuis oplaad, dat ik voor 10 tot 15 euro een volle tank heb. Oké, dat is netjes. Nou, en tot slot is er ook nog een subsidieregeling vanuit de overheid op de aanschaf van nieuwe elektrische auto's. Dat maakt het eigenlijk nog interessanter. Dat maakt het nog interessanter om elektrisch te gaan rijden. Dit was aflevering 5 van Wat. In de volgende aflevering gaan we het hebben over duurzaamheid. Ik hoop dat je dan weer kijkt. Doei doei!